De relatie van Bridget Maasland en Dre Hazes was groot nieuws in 2020. Maar ondanks dat hun stomende affaire bijna een jaar geleden eindigde, krijgt het verhaal alsnog een staartje. Er is nog veel meer gebeurd. Tekst gaat verder onder advertentie. In december 2019 kwam het nieuws in de wereld dat Dre en zijn vriendin Monique Westerberg er een punt achter hadden gezet. En niet zomaar, Dre zou er vandoor zijn gegaan met presentatrice Bridget Maasland. Maandenlang vormden de tortelduifjes een koppel en er zou zelfs een huwelijksaanzoek hebben plaatsgevonden. Maar een vakantie op Curaçao waar ook Monique aanwezig was betekende het einde van Brazes. Crisis. In een interview met Gracia onthult Bridget dat het jaar 2020 voor haar in het teken stond van crisis. Corona brengt een bepaalde bewustwording met zich mee, maar voor mij persoonlijk was het crisis op crisis op crisis. Ik vond het wat veel. Bridget kreeg een storm van kritiek en negatieve reacties over zich heen tijdens en na haar relatie met Dre. Als er vervelende dingen in je privéleven gebeuren, dan is het al moeilijk genoeg. Laat staan als ook nog eens heel Nederland een mening wil vormen en denkt mee te mogen praten. Dreigementen. De haat die Bridget van onbekenden te verduren kreeg ging zelfs zover dat zij en haar familie met de dood werden bedreigd. Dat ging van doodsbedreigingen tot dreiging aan het adres van familieleden. Er is nog veel meer gebeurd, maar daar kan ik niet over uitweiden. Ik wil niet dat mijn zoon alles meekrijgt. Bridget vindt het onredelijk hoe hard zij werd aangepakt na de Brazes-verhouding, omdat ik ouder ben en een vrouw. Blijkbaar is dat in de wereld nog niet zo geaccepteerd. De man mag alles fout doen, liegen, bedriegen en jonger daten, maar de vrouw mag dat nog niet. Gelijke rechten zijn op dat gebied nog ver te zoeken. Dat is de conditionering van de maatschappij. Daar valt echt niet mee om te gaan. Lees ook, opmerking: Bridget valt verkeerd bij volgers. Let's blok ADS.